Lachen met mijn broer prank. Oepsie. What are you doing? Everything at the view. You go 300. Dat snap ik niet. Maar ik ga niet niet. Ben, ik die boven hond. Gebijt. Zijn voet bloeien. Hij is de andere kant. Niet op je zie. I must move. Go there. Nee. Nee. Je moet de club zoomen. Dat ik kan terugkomen. Het is een prank. You're gonna get it.